Hallo, mijn naam is Enzo Knol en de storm hier straks allemaal kinderen naar binnen. Want we gaan een les geven over kunstmatige intelligentie. Ik weet er eigenlijk helemaal niks van, dus we gaan proberen alles een beetje te begrijpen. En het is met Enzo Knol, dus het zal vast wel lukken. Vandaag ben ik in Hilversum bij Beeld en Geluid en ik ga samen met Jim echt een hele leuke les geven. Kunstmatige intelligentie is geen toekomstmuziek, het is er nu al. In je telefoon, Spotify, Google Maps, alles is gebaseerd op data en algoritme. Dus dan kan het geen kwaad, zeker niet voor de jeugd, om je te realiseren dat dat op een bepaalde manier werkt. Stichting FutureNL heeft het lespakket gemaakt voor de middelbare school. En 15.000 leerlingen doen vandaag aan deze les mee. Als ik aan AI denk, dan denk ik aan zelflerende machines, pratende robots en algoritmes. Ik hoop dat de jongeren meekrijgen dat kunstmatige intelligentie gewoon de volgende fase van digitalisering is. Het is voor ons als grote werkgever in Nederland natuurlijk belangrijk om initiatieven als deze te ondersteunen. Juist ook omdat onze toekomstige medewerkerspopulatie hier vandaag ook aanwezig was. En met elkaar samen te werken aan een samenleving en een werkgeversomgeving waar we de beste kennis en kunde bij elkaar kunnen brengen, is het ongelooflijk belangrijk. En daar een steentje aan bijdragen is eigenlijk een eer voor ons als mooi bedrijf. Ik wist eerst niet wat kunstmatige intelligentie was, maar nu wel. Ik kende ook nog niet zo veel, maar nu heb ik het wel echt geleerd. We zijn deze cursus begonnen voor iedereen, heel breed toegankelijk. Maar omdat jongeren andere vragen stelden dan volwassenen, hebben we ook de speciale juniorversie gemaakt. We hebben nu ook in het Engels gemaakt, dus iedereen die iets wil weten over kunstmatige intelligentie, die kan gewoon onze app downloaden en dan kan je lekker in je eigen tijd kan je de cursus volgen. En aan het einde krijg je ook nog een diploma.